En zoals ik net al heb vermeld, is dat Veerle nog een keer gaat optreden. En dat gaat hij doen, alleen Prins Tristan I moet wel heel goed opletten doen, want het aanstellen begint al bijna. En de bijna zat maar voor Veerle. Sweet by the lights of the night,